Beetje door nog. Nog even verder. Jullie mogen gewoon meer naar voren. Beetje naar voren. Magie? Ja. Oké. Met deze december countdown hebben we u meegenomen op een reis door de fascinerende wereld van blusschuim. Van de vroege mijnbouw tot de nieuwste fluorvrije innovaties. We hebben u laten zien hoe technologische ontwikkelingen en slimme toepassingen onze wereld veiliger maken. Innofoam en andere pioniers blijven grenzen verleggen, zodat we voorbereid zijn op de uitdagingen van de toekomst. Het blusschuim dat ooit enkel een experiment was, is nu een cruciaal hulpmiddel in het beschermen van mensen, natuur en bouwwerken. We hopen dat u geïnspireerd bent door de verhalen en inzichten die we hebben gedeeld. Namens ons hele team wensen we u een geweldige kerst, vol groei en blijvende herinneringen. Bedankt voor een fantastisch jaar samen. Merry Christmas!